belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Koninklijke Marine heeft dit jaar een recordhoeveelheid onderschepte drugs in het Caribisch gebied op haar naam gezet. Dat gebeurde in samenwerking met internationale partners. Zijne Majesteit Holland stuit er afgelopen 4 weken op 4 transporten goed voor bijna 3000 kilo cocaïne. Het totaal komt daarmee in 2022 op bijna 35.000 kilo aan onderschepte drugs. Zijne Majesteit Holland heeft in zo'n 2 maanden al bijna 10.000 kilo drugs weten te onderscheppen. Zijne Majesteit Friesland zorgde ervoor dat bijna 4.000 kilo niet op de markt kwam. En Zijne Majesteit Groningen was goed voor vangsten van meer dan 21.000 kilo in totaal in 2022. De Vereniging Bedrijfsleven Curaçao laat opnieuw weten dat er een flankerend beleid moet komen voor het bedrijfsleven op Curaçao. Als dat niet gebeurt en wel op 1 januari 2023 het minimumloon wordt verhoogd, kan dat vervelende gevolgen hebben voor de economie van Curaçao. Zoals bekend gaat het minimumloon per 1 januari volgend jaar omhoog van 9,62 naar 10,70. Miguel Martinez van de partij CEM heeft in een brief aan de voorzitter van het parlement laten weten dat Curaçao wat hem betreft niet meer naar Parlatino moet gaan. Het overkoepelende regionale parlement heeft geen enkele bijdrage voor Curaçao. De reisjes daar naartoe zijn weggegooid geld, aldus Martinez. Die wil dat Curaçao niet langer deelneemt aan vergaderingen van Parlatino, die vaak in Panama worden gehouden. Op Curaçao en in de rest van het Koninkrijk en in Suriname is vandaag in de media veel aandacht voor de excuses die Nederland gisteren heeft aangeboden voor de slavernij. Minister-president Mark Rutte noemde slavernij een misdaad tegen de menselijkheid. Staatssecretaris Van Huffelen zei gisteren later op de dag dat Nederland Tula, de slavenleider, in ere gaat herstellen. Hij wordt nu nog door Nederland als een crimineel beschouwd, maar hij wordt gerehabiliteerd, aldus Van Huffelen. En dat heeft tot veel positieve reacties op vooral Curaçao geleid. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Los van alle positieve reacties die gisteren los zijn gekomen op de excuses die Nederland heeft aangeboden en de rehabilitatie van Tula, zegt oud-minister-president Ben Whiteman dat Curaçao niks heeft aan de lege excuses. Als die niet worden verbonden met een proces van reparatie, hebben we er niks aan en gaat het om een loos gebaar, aldus Whiteman vandaag in de Extra. Reisorganisatie TUI speelt al langer met de gedachte om een TUI concepthotel op Curaçao te openen. Dat lijkt nu werkelijkheid te kunnen worden. Gisteren werden de handtekeningen gezet onder een contract voor de bouw van het TUI Blue Curaçao Hotel in Santa Marta, Bandabao. Als alles volgens plan verloopt, wordt het bouwproces volgend jaar augustus gestart en zullen de deuren worden geopend van het TUI Blue Curaçao Hotel eind 2025. December is een drukke maand op Curaçao en zoals gebruikelijk zal er ook weer in de laatste weken van dit jaar intensiever worden gecontroleerd op de straten. Dat heeft minister van Justitie Charlton Hato gisteren aangekondigd. Daarbij wordt hulp gevraagd van leden van het VKC. Doel is onder meer om autodiefstallen tegen te gaan en gewapende overvallen. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.